Maar we beginnen in Utrecht. Vorige week, dinsdag 9 juni, werd op het Centraal Station het lichaam van een man gevonden. Sindsdien doet de recherche er alles aan om zijn identiteit vast te stellen. Hier zien we hem nadat hij uit een trein stapte en de trap opliep. Maren Wonder van de Politie Midden Nederland, welkom. Jullie hopen dat kijkers weten wie dit is. Jazeker, we hopen echt dat mensen ons kunnen helpen, want we hebben tot nu toe geen idee om wie het gaat. En daarom laten we vandaag foto's van hem zien en van de opvallende kleding die hij droeg. Ja, eerst even terug naar dinsdag 9 juni. Ja, we weten dat die man 's middags om 3:50 op het station aankwam met de Intercity vanuit Den Helder. En rond 7:00 die avond is hij op het station overleden. Nou, ik kan niks melden over de toedracht van zijn dood, maar ik kan wel zeggen dat het in ieder geval niet om een misdrijf ging. Nou, in het onderzoek weten we dat hij vermoedelijk is vertrokken vanuit Frankfurt in Duitsland met de trein richting Amsterdam. En uit van Amsterdam is hij gereisd richting Utrecht. Oké, laten we die man eens wat beter bekijken. Ja, het gaat om een donker getinte man tussen de 40 en de 50 jaar met een verzorgd uiterlijk. Hij heeft grijs haar en hij is gedeeltelijk kaal. Hij is rond de 1,70 meter lang en hij heeft een slank postuur. Verder droeg hij deze opvallende blauw-wit-rood geblokte jas van het merk Collider. En op de voorkant staat deze opdruk en op de mouw een applicatie met het merklogo. Verder droeg hij onder de jas een zwarte bodywarmer en hij had deze pet op. En hij had een horloge om van het merk Police. En tot slot had hij rode sportschoenen van Adidas aan. Ja, er zijn ook foto's van zijn gezicht. Maar omdat die foto's als schokkend ervaren kunnen worden, staat er op onze website een link via welke u de foto's kunt zien. Ja, zoals iedereen nu in het OV, Maren droeg hij ook die dag een mondkapje. En hier is ook te zien dat hij een rode plastic tas bij zich had. Maar die tas is niet aangetroffen bij de man. Nee, dat klopt. We weten ook echt niet waar die tas is. Als mensen hem ergens hebben gezien op het Utrecht Centraal Station, dan horen we dat echt heel erg graag. De vraag is simpel. Wie is dit? Kent u zijn naam? Geef het door via de tiplijn 0800 60 70. Mocht u dat